De uitwerking van examenopgave Radiumbad. De opgave is onderdeel van het examen gegeven in 2016, het eerste tijdvak. Radiumbad. Hier staan de gegevens. Ja, gewoon eventjes doorlezen. Ja, belangrijk is wat wordt gevraagd. Legt met behulp van de vervalreactie van radium 266 uit of die artsen gelijk hadden. En waar hadden ze gelijk aan? Hier. Ja, volgens sommige artsen uit die tijd kon de straling die bij het verval van radium vrijkwam door de huid van de patiënt heen gaan. Let op dat je de vervalreactie hier ook bij moet gebruiken. Dus niet alleen kijken van, hebben ze gelijk of nee? Nee, je moet een vervalreactie erbij gebruiken. Nou, het hele figuur heb ik niet nodig. Oftewel, dit is de gegevens. We gaan eventjes de eerste. Ja, door de huid wordt gesteld. Door de huid, dat betekent dat het van belang is dat je moet kijken naar het doordringend vermogen. Doordringend vermogen van straling. Nou, allereerst, alfastraling is zeer klein. Oftewel, er zal niet alfastraling bij vrij moeten komen. Beta-straling iets groter. Ja, maar het meest doordringend vermogen is de gammastraling. Vervalreactie van radium 266. Daar gaan we even naar kijken. Daarvoor heb je nodig tabel 25, de isotopentabel. Want daarin zoek je naar radium 226 natuurlijk. En ja, daar staat hij. En de vervalreactie, daar gaat het om. Hoe zet je een vervalreactie op? Wel, je begint met het product wat je in het begin hebt. En dat is radium 226. Ja, let op, je hebt het atoomnummer, zet je linksonder. En de atoommassa zet je linksboven. Daarna een pijltje. Daarna het deeltje wat ontstaat. En je ziet hier achter de deeltjes ontstaan. En je ziet van, alfastraling komt vrij. En er ontstaat ook gammastraling. Het getal wat hier staat, dat is de energie die erbij vrijkomt, heb je niet nodig. Het gaat er echt puur om van welke deeltjes komen vrij. En dat is het alfa deeltje. En er komt gamma straling vrij. Ik zeg niet gamma deeltje natuurlijk, want gamma is straling, is geen deeltje. Ik zet neer dus, wat komt er vrij? En dat is dus het alfa deeltje. Plus, en dan even naar de getallen kijken. Ik heb daarboven 226 en daar heb ik 4 staan. Oftewel, ik heb hier nog nodig een getal 222 en daaronder, ik heb meteen erbij gezet, 86, want 2 plus 86 is 88. En je kunt opzoeken bij atoomnummer 86, daar hoort bij het element polonium. En in dit geval hier is wel belangrijk, want ik moet die gammastraling natuurlijk wel aangeven dat die ook ontstaat. Mijn vervalreactie moet in dit geval hier wel de gammastraling bij gaan, want ik moet aantonen of die artsen gelijk hadden, ja of nee. Bij een vervalreactie zelf, als er alleen een vervalreactie komt, dan hoef je niet gammastraling bij te doen, want het is niet een deeltje wat vrijkomt, maar als je toch bezig bent, zet maar altijd bij, het is nooit fout. Maar goed, er komt dus gammastraling bij, het is een groot doordringvermogen, oftewel de artsen die hadden gelijk. Waar kon je hier de punten voor verdienen? Nou, allereerst, ja, dat je als vervalproduct een juist polonium hebt. Dus vervalproduct is het aantal nucleonen links en rechts gelijk hebben. Dat betekent dat het 226 gelijk is aan 4 plus 222. 1 punt voor dat je een alfa deeltje en een gamma foton rechts van de pijl hebt. En 1 punt voor het vertellen dat de artsen gelijk hadden. We gaan verder met de opgave. Vervolgens was gesteld dat de activiteit voor dat radium 226 kan worden berekend met deze formule. Die formule krijg je en in deze formule staat A voor activiteit. Je moet natuurlijk wel weten wat activiteit is. Activiteit is het aantal deeltjes wat per seconde vervalt. T een half
is de halveringstijd. Die kan ik opzoeken in BINAS. En NT, N is het aantal deeltjes wat je op dat moment hebt. En gevraagd wordt, hoeveel microgram heb ik in het potje badzout? Nou, hoeveel microgram wordt gevraagd? Hoeveel gram heb ik? En gegeven is deze formule. En in deze formule komt voor het aantal deeltjes. Kijk, als ik het aantal deeltjes weet en ik kan in BINAS opzoeken hoeveel 1 deeltje radium, 1 kern radium, 1 atoom radium 226 weegt, ja, daar komen we zo meteen wel even op terug, dan kan ik dus ook de massa berekenen. Oftewel, ik ga berekenen hoeveel deeltjes heb ik. En hoe doe ik dat? Nou, gegeven is dat de activiteit is, daar staat 1,6 keer 10 tot macht 5, dus die kan ik daar invullen. De halveringstijd, die weet ik ook, want daarvoor heb ik BINAS. Nou, BINAS, daar hebben we hem. En de halveringstijd, die zie je hier staan, 1,6 keer 10 tot macht 3 jaar. Oftewel, dat kan ik invullen. Maar let op, in een formule, vul altijd het in de juiste eenheid in. En tijd moet in secondes. Oftewel, de 1,6 keer 10 tot maar 3 jaar, dat doe ik even naar seconden. Goed, dan heb ik dus alle gegevens. Eventjes het even opruimen. En als je dan de formule, alles invult wat je hebt, dus voor activiteit 1,6 keer 10 tot maar 5, voor halveringstijd die 5 keer 10 tot maar 10, dan kun je het uitrekenen. En je gaat eerst wat hier staat uitrekenen. Nou, als je dat even doet met de rekenmachine, altijd heel makkelijk als je dat ook daadwerkelijk doet. Als het goed is, komt dit eruit. Als dit er bij jou niet uitkomt, dan moet je eens kijken van, als je bij het berekenen wel hier haakjes hebt gebruikt. Want je deelt hierdoor een macht van 10 en maak altijd gebruik van haakjes, want voor je het weet deel je niet door een macht van 10, maar ga je het per ongeluk maal een macht van 10 doen. Goed, we gaan verder. Ik heb dus deze. NT wordt gevraagd. En NT wordt dus dan de een gedeeld door de ander. Oftewel, ik heb dan zoveel deeltjes in mijn potje badzout zitten. Dus zoveel deeltjes heb ik zitten. Nou, gevraagd wordt hoeveel microgram heb ik. Ik kijk weer eventjes in mijn BINAS bij radium 226. En dan zie je dat de massa, de atoommassa is 226, et cetera. Oftewel, één atoom heeft een massa van 226 U. Alles weer even verzamelen. Zoveel atoom heb ik. Ik weet dat de massa is 226 U. Ik moet wel weten natuurlijk wat U is. En daarvoor heb ik ook weer BINAS. Tabel 7b. Daar staan de massa's van de diverse deeltjes. En 1 U heeft een massa van 1,66 keer 10 tot de macht min 27 kilogram. Oftewel, al mijn atomen samen hebben als massa het aantal atomen maal die 226, de massa van 1 atoom. En omrekenen kilogram moet dus keer die 1,66 keer 10 tot de macht 27 doen. En ik heb de massa in kilogram. Gevraagd wordt de massa in microgram. Nou, micro is 10 tot de macht min 6 gram. Gevraagd wordt in kilogram. En betekent dus dat als je van kilogram naar micro gaat, dat je dan maal 10 tot de macht 9 moet doen. Ja, want de kilo is die 3. En naar micro komt er nog 6 bij, dus samen 9. Dus al die atomen samen hebben als massa precies 4,4 microgram. Let op, significantie. Waar krijg je hier de punten voor? Nou, let op, je kunt die punten krijgen puur voor opzoeken in BINAS. En dat moet je dus altijd doen. Je had die formule met de halveringstijd. Oftewel, als je de halveringstijd hebt opgezocht en, ook wel belangrijk, meteen omrekenen naar secondes, 1 punt.
opzoek van massa van radium 226, 1 punt. Omrekenen van U naar kilogram, 1 punt. Let op deze eerste drie puntjes, daar zijn dus allemaal te maken met binas. En de laatste, dat is pas al het rekenwerk. Goed, we gaan eventjes verder. Een heel verhaal weer. Ja, over het bad wordt de zeil gespannen. Een buis gaat er doorheen. Oftewel, je kunt lekker door de buis heen ademen. En op de uitwerkbijlage is de vervalreeks, althans een deel van radon 222 gegeven. En de vraag is, vul aan. Nou, kijken we naar de gegevens. Het gaat natuurlijk vooral om het onderste gedeelte, alles wat erboven staat, dat is allemaal keurig ingevuld. Dus eventjes de onderste. En we kijken naar de vervalreeks. Nou, eerst dat linker gedoe. Ik heb hier dat ik krijg 210, 82 plubum rood. En als vervaldeeltje komt er een elektron vrij. Wat moet dan daar boven komen te staan? Nou, allereerst, ik heb hier boven 0, ik heb hier boven 210, oftewel linksboven blijft gewoon 210 staan. Ik heb hier linksonder 82 staan en hier min 1. Dat betekent dus dat linksonder moet komen staan 81. Want kijk, 81 is hetzelfde als min 1 plus 82. En in binas opzoeken het element wat erbij hoort. Dan ga ik naar de volgende, nog steeds aan de linkerkant. Ik heb dus die bismuth 83 en daar wordt gevormd 210-81-TL. Nou, linksboven heb ik 214 en het wordt 210. Dat betekent dus dat ik nog 4 tekort kom, of linksboven komt een 4 te staan. Hetzelfde dat linksonder een 2 moet komen te staan. En je ziet dus als vervaldeeltje 4-2 en dat betekent dat het alpha deeltje is. Hetzelfde doe ik aan de rechterkant. Ja, dan krijg ik dus als verval product 210-82 lood. Er ontstaat een helium deeltje of alpha deeltje. Oftewel linksboven, het moet daar komen te staan, 214. Want ik heb 210 en 4. Linksonder komt te staan 84. En weer met binas kun je opzoeken dat het polonium is. En tenslotte de laatste. En dan krijg je dus als vervalproduct, linksboven staat 214 en blijft 214, dus dat is 0. Linksonder 83 wordt 84, dus dat moet min 1 zijn. Oftewel, het is een beta-deeltje. En in plaats van beta-deeltje mag je natuurlijk ook inderdaad een 1 neerzetten. Net zo goed dat je hier in plaats van het alpha deeltje ook helium HE mag zetten. Waar kon je hier de punt voor krijgen? Wel, per juist antwoord op de juiste plek 1 punt. Oftewel 4 punten en dat is op zich toch redelijk mooi verdiend, lijkt mij. Goed, vervolgens is een heel groot verhaal. Als je zo'n ontzettend groot verhaal is, dan ga je natuurlijk eerst het verhaal doorlezen en alle gegevens die er zijn, die ga je opschrijven. Oftewel, je begint van boven en dan is het eerste gegeven is dat er 1,6 keer 10 tot de macht 5 radon per seconde ontstaan. En dat is dus de activiteit. De activiteit is constant en er komt 25% van het radongas komt in het lichaam terecht. Ja, dus 25% is van belang. De energie van alpha verval, dus onthoud, het gaat over alpha van radon, wat samen met energie van de dochterkern absorbeert door het lichaam. En per radondeeltje komt 24,7 mega elektron volt aan energie vrij door het alpha deeltje. Behalve 24,7 komt er ook nog vrij 5,75 mega elektron door beta verval. Ja, dus ik heb twee vervallen. Ik heb hier een alpha verval met 24,7 mega elektron volt en een beta verval met 5,75 mega elektrovolt.
en de activiteit zijn gelijk. Dus ik heb hier twee verschillende soorten energie. Nou, dan krijg ik hier weer een formule cadeau. Effectieve totale lichaamsdosis. Ja, E gedeeld M met een weegfactor. En die weegfactor is voor alfa-straling 20. En voor beta-straling is die 1. Energie in joules, massa in kilogram. En veronderstelt iemand van 80 kilogram. Dat is weer een gegeven 80 kilogram. 45 minuten in zo'n radiumbad zit. En die 45 minuten, dat is natuurlijk weer per seconde wordt gegeven dat je zoveel radonatoom hebt per seconde. Oftewel die 45 minuten zullen straks naar secondes moeten doen. En de vraag is, hoe vaak mag je in het bad komen voordat hij dus te veel straling krijgt? Goed, dat hele verhaal dan gaan we eerst eventjes een beetje structureren. Dus 1,6 keer 10 tot maar 5 atomen per seconde. 25% doen echt mee. Dat betekent dus dat ik niet met 1,6 moet rekenen, maar met een kwart ervan. Oftewel, eigenlijk moet ik rekenen met 0,4 keer 10 tot maar 5 atomen. Nou, de alfa deeltjes hebben 24,7 mega elektronvolt. Beta 5,75 mega elektronvolt. De massa is 80 kilogram. En 1 watt duurt 45 minuten. En gegeven is ook nog BINA 27D. Als ik die even opsla, dan zie je dus dat daar de dosislimieten staan. En ik lees daar dus dat een willekeurige persoon in Nederland maximaal 1 millisievert mag ontvangen. Oftewel, de maximale dosis is 1 millisievert. En de vraag is dus van, hoe vaak mag je dan zo'n bad nemen? Nou, als je dat moet berekenen, dan moet je dus eigenlijk berekenen hoe groot is de dosis van 1 bad. Want dan kun je daarna zeggen, stel je voor 1 bad is een half millisievert. Nou, dan mag je maximaal 2 bar nemen, want anders zit je boven die 1 millisievert. Hoe bereken je de dosis? De dosis was een formule voor. Die stond ook in de opgave. E gedeeld M maal WR. Maar die WR, deze, die is afhankelijk van of het alfa is of beta is. Oftewel, die dosis, die moet ik dus eens splitsen in een alfa en een beta. En daarom ga ik eerst naar de energie kijken van alfa en van beta. Nou, eerst alfa. 24,7 mega elektrovolt. Eerst even omrekenen. In totaal. Ja, want dit is 1 alfa deeltje. En ik heb 0,4 keer 10 tot de macht 5 atomen. Oftewel per seconde natuurlijk. Oftewel in totaal heb ik 9,88 keer 10 tot de macht 5 mega elektrovolt. Gegeven is dat de energie in joules moet. Oftewel, ik moet die mega elektrovolt omrekenen naar joules. Gegeven is dat 1 elektrovolt is 1,6 keer 10 tot de macht min 19 joules. Oftewel, 1 mega elektrovolt is 1,6 keer 10 tot de macht min 13 joules. Nu kan ik het omrekenen naar joules. 9,88 keer 10 tot de macht 5 is gelijk aan 9,88 keer 10 tot de macht 5 maal 1,6 keer 10 tot de macht min 13. Oftewel, ik heb voor mijn alfa deeltjes in totaal zoveel joules aan energie. En dat is per seconde. Per seconde, maar een bad duurt niet 1 seconde. Het bad duurt 45 minuten. Dus, ik moet niet rekenen met 1 seconde, maar met 2700 seconden. Oftewel, hoeveel energie geven die alfa deeltjes in totaal tijdens een bad maal 2700. Oftewel, in totaal krijg ik een 4,3 keer 10 tot de macht min 4 joules. Dit geeft dat voor alfa deeltjes mijn dosis is invullen 20 maal energie in joules, massa in kilogram, en je komt dus dat de dosis is een 1,07 keer 10 tot de macht min 4 sievert. Oké, we gaan verder.
Ja, dosis eventjes opschrijven van alpha deeltje. En ik ga verder met mijn beta. Dat is hetzelfde iets. Ja, dit is de energie van één deeltje. Maal het aantal atomen. Oftewel, ik heb in totaal 2,3 keer 10 tot de macht 5 mega elektrovolt. Dat reken ik weer om naar kilogram. Dus mega elektrovolt is maal 1,6 keer 10 tot de macht min 13. Oftewel, de energie van 1 beta deeltje. De energie van 1 beta deeltje van alle beta deeltjes is zoveel joules. Ook weer dit is per seconde. Oftewel, voor een compleet watt is nog maal die 2700 secondes. En je krijgt dus dat de totale energie is, daar staat die, 9,9 keer 10 tot de macht min 5 joules. Dan bereken ik de dosis vanwege de beta-straling. En je komt op 1,24 keer 10 tot de macht min 6 sievert. Alles bij elkaar. Dan krijg ik dus dat de totale dosis is die van de alpha plus die van de beta. Oftewel, ik kom op een 1,08 keer 10 tot de macht min 4 sievert. En dat is dus de dosis die je voor 1 watt krijgt. Het aantal te nemen baden, dat is 1 millisievert. En let op, hè, hier staat sievert. En dus moet ik ook de millisievert eventjes omrekenen naar sieverts. Oftewel, die 10 tot de macht min 3. En als je dit uitrekent, kom je op 9,3 baden. Oftewel, hoeveel mag je maximaal nemen? Dat is 9 baden voordat je boven de limiet neemt. Oké, waar kreeg je hier de punten voor? Nou, ja, allereerst dat je dus de totale energie kunt berekenen door het aantal deeltjes maal de energie van één deeltje maal de tijd te doen. Ja, dus het hoeft nog niet exact goed te zijn berekenen. Inzicht. Dat de totale dosis is de dosis van de een plus de dosis van de ander, alpha en beta. Dit is een hele belangrijke, gebruik van het rendement. Ja, dat heb je bijna altijd wel te pakken als je dus inderdaad die 25% ergens gebruikt. Daarna opzoeken van dosislimiet, weer gebruik van BINAS. En tenslotte completeren van berekeningen. Hè, dat is alles wat erbij komt. Goed, vervolgens plaatselijke klachten. Je kunt dan in plaats van inhaleren ook met compress bezig. En je staat nu in 2006 met container onderschept met een compress van 1951. En bij de productie was de activiteit 7,4 megabecquerel. Nou, wat gebeurt er met de activiteit van dit compress in 2006, ja, is hij gelijk of veel kleiner dan 7,4. Nou, waar hangt het van af wat er met de activiteit gebeurt? Dat hangt natuurlijk af van de halveringstijd. En de halveringstijd is weer op te zoeken. En de halveringstijd is ontzettend groot. Ja. 1,6 hebben we al een keer eerder gehad trouwens. 1,6 keer 10 tot de macht 3 jaar is halveringstijd. Oftewel, ja, die 1,6 keer 10 tot de macht 3, ja, is vergeleken met de tijdsduur van productie in 2006 ontzettend groot. Oftewel, de afname zal verwaarloosbaar zijn. Waar kon je hier de punten voor krijgen? Hier weer, ja, inzicht dat die tijd kort is ten opzichte van de halveringstijd en de consequente conclusie. En dit was de hele opgave over het radiumbad. We sluiten af.